Maar voera boko. Dus op tak aboko na productie. Begrijp je wat ik bedoel? Dus mina tak arisiko no de, maar ik heb ik had er na afas van mij. De mij tak te tigri spoor. Dai sap tak sweet meti e wakada peto. Want tigri go onti. Ja toch. Ja toch. Die tigri spoor. Ai. Ja, wees aan. Ja toch. Long maar. Een biggie kitty kan je indruk maken op een heleboel vrouwen, schatjes, vrouwen, populariteit, pipa. Op een moment komen waarop Kwasi zijn liefde voor de muziek ook zou gaan ontdekken. Ja. Dus dat nou of this, dat komt in principe uit een consequentie. Ik doe ook erin. Ik denk dat een man weinig nodig heeft van een vrouw. Maar jij weet ook teri toch? Een vrouw ter amang, respect amang. Dat denk ik dat eigenlijk al 80% is. Wat is belangrijker voor jou? Liefde of respect? Olu de wan chimi fall, maar den no sabi kaka party prosensi.